hij ons een nieuw leven heeft gegeven. We mogen een nieuwe schepping zijn. Als hij dat allemaal voor ons heeft gedaan door de ontfermingen van God, dan is het onze redelijke godsdienst het minste wat we kunnen doen om onze lichamen als een levend offer aan God toe te wijden.